in de vakantie en kinderen ondernemen. Goedenavond en welkom bij het 10 Minuten Jeugd Journaal. Voor ondernemers, door ondernemers. Dat is de slagzin van de Yes Vakantieschool. Het maakt niet uit hoe oud ze zijn. Alle kinderen leren daar wat nodig is om later een eigen bedrijf te hebben. Wat maken we vandaag, jongens en meisjes? Ondernemen heeft verschillende kanten. Als je nu landbouwer wil worden, je eigen sieraden of kleren wil maken en verkopen of een bakkerij wil beginnen. Vandaag leerden de kinderen hoe een lekkere kokosbol wordt gemaakt. Ik heb hier wat kokosnoot, geraspte kokosnoot. Oké, nu gaan we onze bollen maken. Ja? En gaan we rollen. Deeg nodig, bloem en daarna moest je ze rollen. En daarna had je ook geraspte kokos nodig. En daarna op die deeg zetten. En daarna maak je het helemaal dicht. En daarna kan je het voor 10 minuten laten rijzen. En daarna zet je het in de oven. En als je echt lekkere bollen kan bakken, kan je een bakkerij openen, die verkopen en verdienen. Maar er zijn ook andere soorten ondernemingen. Dit alles leren de kinderen op de Yes Vakantieschool. Ondernemen is iemand die zijn of haar eigen bedrijf begint. Eigenlijk is ondernemen van een bedrijf. Hij onderneemt iets, ziet kansen, neemt initiatief. Ik wil mijn eigen resort of plekje waar mensen in de vakantie gaan zwemmen en lekker chillen. Ik zou graag een café willen openen, wat is mijn droom sinds ik klein was, zo 6 jaar. En ik hoop dat dat ook mijn toekomst wordt. Nou, later wil ik een ondernemer worden, dus ik zou graag een bedrijf willen ondernemen. Een meubelbedrijf, daarna appartementen en zo kan ik uitbreiden. Een cliché gezegde zegt, jong geleerd is oud gedaan. En we merken dat in een tijd van crisis, vooral nu, de laatste 4 jaar, dat heel veel mensen willen gaan ondernemen. En hoe ouder je bent, des te meer problemen je hebt met, zeg maar, binnen ondernemerschap. Een simpel voorbeeld is, zeg maar, je wilt een lening doen bij de bank en je bent veel ouder, gaat het heel moeizaam, heel moeilijk. Een ondernemer moet met heel veel dingen rekening houden. Die kokosbollenbakkerij bijvoorbeeld moet wel weten hoeveel geld er nodig is om te starten, hoeveel bollen per dag gemaakt en verkocht gaan worden en nog een heleboel andere dingen. En soms weten mensen om producten te vervaardigen, maar ze kunnen niet ondernemen. Bijvoorbeeld netwerken, onderhandelen, een kostprijs berekenen, whatever. Sommige zijn zelfs kleine zaken die ze niet weten. Dat is onwetendheid. Daarom willen we dat de kinderen, en gelooft u mij, in feite is het niet dat wij ze leren, dat wij bedweters zijn. Ze weten ook heel veel. Maar het gaat om een combinatie van kennis, waardoor je een betere output hebt. En dat hebben we vandaag gemerkt. Mensen kunnen een eigen bedrijf starten. En ze moeten een paar stappen volgen om een bedrijf te kunnen starten. Zoals je moet naar de bank gaan om een lening te nemen. En als je die lening krijgt, dan kan je eigen bedrijf starten. Je begint altijd klein en dan daardoor kan je uitbreiden. Met meer werknemers en het kan beter gaan. Je kan ook goede of slechte tijden hebben. Ja, u moet letten op natuurlijk uw budget, dat u niet te overdrijven gaat. Ook in een goede plek zijn waar veel mensen kunnen kopen, want u gaat niet gewoon in een buurt zijn waar niemand gaat kopen, daarvan niet. En natuurlijk ook promoten en alles doen wat het kan om uw business tot de top te brengen. Dus je hebt, zeg maar, mensen die koeken en taarten en zo bakken. En dat kan je, zeg maar, verkopen en dan kan je dat ondernemen. En door dat geld wat je verdient kan je meer bollen gaan bakken. En dan heb je producten die je moet kopen, bijvoorbeeld bloem, eieren, gist, dat soort dingen. En dan kan je dat ondernemen. Morgen presenteren de kinderen alles wat ze hebben geleerd op de vakantieschool aan hun ouders en genodigden. Terwijl al je vrienden, neven en nichtjes aan het genieten zijn van de grote vakantie, begin jij aan het nieuwe schooljaar. Klinkt niet leuk, hè? Zij zitten allemaal op de Christian Liberty Academy aan de Gemeenelandsweg. De CLA is een van een aantal internationale scholen in Suriname en hun schooljaar eindigt in juli en begint rond deze tijd. Soms is het toch wel een beetje niet leuk, omdat iedereen daar gewoon vrij is, weet je. Ze kunnen gewoon wandelen. Zoals jij moet dan op school je schoolwerk doen. Dus het is soms wel niet leuk. Maar je hebt hier ook vrienden, dus dat maakt het toch wel redelijk.
De Christian Liberty Academy loopt gelijk met het Amerikaanse schooljaar. Ook de lesstof is afgestemd op wat kinderen krijgen op een Amerikaanse high school, vertelt schoolhoofd Asghar Hamid. Over the years, our intent was we would like as much as possible for this to be, while it's an English education, we don't consider ourselves to be a foreign school. While we don't teach, our classes are not in the medium of Dutch. We have English as our medium, English language as our medium for our classes. We would like to see ourselves as being a Suriname school that teaches English. De Surinaamse school, de niveau is laag en hier op de Engelse school is de niveau een klein beetje hoger en een beetje moeilijker. De lesstof en de manier van lesgeven verschillen met scholen in Suriname. Dat valt snel op, zegt meneer Hamid. Maar het grootste verschil zijn de eisen die gesteld worden aan de leerlingen. Ik ben hier op school gekomen omdat mijn moeder me hier heeft gezet. Omdat zij ook vindt dat ik dan beter kan studeren, beter niveau kan hebben om later naar het buitenland te gaan. En de verschillen die ik hier heb gezien is dat er wordt hier meer discipline getraind en om de kinderen voor te bereiden om later ook jobs enzovoort te kunnen doen, zodat je beter kan leren. The feel that we have is almost like it's an optional thing. You know, if a teacher assigns homework, it's like if I feel like doing it, I'll do it. And we get that feel when they come over and says, no, if we assign it, you need to get it done. That's real life. Because when you get into the work area and your boss assigns your work, you don't come back and say, oh, I had something to do, I don't get it done, because you're not going to be able to transition from the classroom to a real life situation. And we try to, as much as possible, keep that. I think that's one of the things that really affects things. If you lose that discipline aspect of it, because we firmly believe that education isn't just teaching the books, it's disciplining the character and the mind as well, not just, feeding you some information. Er zitten kinderen uit onder andere Ghana, Servië, Trinidad en Puerto Rico op de CLA. Maar 65% van de 350 leerlingen is gewoon Surinamer. Er zijn wel steeds meer Surinaamse ouders die hun kinderen op internationale scholen willen inschrijven. It's been happening for the past few years, where we have more and more of the students are requesting. In the past, some of that transitioning over was because they were doing poorly in that system, and if they have to repeat so many times, they're put out. So there were those kinds in the past, but now more and more the transition is we would like for them to be taught here, because we've heard of how your students go on to do and the level that you teach and different things, and they're thinking of their future education. Much of the higher learning is in English. We have this little thing that we say here at CLE, and that is we say that if you're here, working is not an option. If you're going to be here, you're going to work, because your parents are paying for you to be here to work, and you will work. Our passing percentage is, as an average overall, would be in the 90s percent. If we have a class, because we have several, this is the reason why that's the case. For one thing, the students soon learn that when they're given assignments, they have to have it done. Once they do that, that helps them to be better, because that's the practice they need to be better. A lot of times these students, it's nice to say I desire to be better, but if you're not going to do the work, and that a lot of that work is the assignments that you give them, the homework, to get the practice to get better. So that's one thing. The other thing is we have a system of where the vacation school, if we find that certain students are weaker in certain areas, then only those students are attending vacation school, and then the teachers will work with that group on those particular areas to help them. Dus ja, de leerlingen van de CLA zijn verplicht goed te presteren en moeten midden in de Surinaamse schoolvakantie al aan de slag. Dat weet ik echt minder, omdat ze me dan vragen om uit met ze te gaan. Maar dan moet ik ze zeggen, nee, ik kan niet, ik heb huiswerk en ik moet ook nog leren voor zoveel testen en quizzes. En dat is minder, maar in het weekend heb je wel dan tijd om toch even ergens naartoe te gaan. En de 10 minuutjes zijn om. Bedankt voor het kijken, slaap lekker en ik zie je morgen. Doei doei!